Dag geurgenoten. Ik ga het hebben over een lekkere geur gevuld met fruit. Het is een hele mooie nieuwe geur. Het is van het huis Boys. Heel erg mooi parfumhuis. Ik vind de nieuwe flacon heel erg mooi. Die kan ik helaas niet laten zien, want die heb ik niet bij me. Ik ben in Griekenland, dus ja. Dus ik heb de sample bij me. Maar goed, ik ga proberen om te vertellen waar het over gaat. Want de geur heet insieme. En insieme, als ik het goed uitspreek in het Italiaans, betekent samen. En ik heb het eigenlijk niet gevraagd waarom hij zo heet. Maar ik denk dat ik een vermoeden heb. Want de distributeur van Boys in Nederland, Edward Kloppenburg van Aafkes, is een samenwerking aangegaan met Boys. Of Boys is een samenwerking aangegaan met Edward Kloppenburg. Hoe dan ook. Het komt allemaal op hetzelfde neer. En dat is heel erg leuk, vind ik. Vind ik echt wel. Edward, daar mag je echt trots op zijn. En ze hebben een prachtige geur samen gemaakt. Dus samen in Sjemme. Nou, goed. Denk aan een zomeravond. Denk aan de zomer. Aan manden vol met, die je plukt vol met aardbeien, frambozen. Denk aan jasmijn, mandarijnen aan de bomen. Van die volle geuren. Dit is dus een aromatische fruitige geur. En ik heb al zoveel fruitige geuren geroken. En altijd denk ik, ja, jammer. Het voegt niks toe. Voor mij dan. Ik vind het altijd van die, ja, nietzeggende, een beetje girly geuren. Vaak chemisch zoet. Op de verkeerde manier. Dus toen ik dit las, toen ik de noten las. De mandarijn, gember, framboos, aardbeien, jasmijn, musk, amber, vanille. Dacht ik, nou, ik ben nou wel heel benieuwd. Want Boys kennende, is een Italiaans merk. Dus je zegt Boys, geen bois. Boys kennende, ze maken gewoon prachtige geuren. Dus ze gaan zich niet bezighouden met van die vieze fruitgeuren. Ja, sorry dat ik het zeg, jongens, dat ik het zo zeg. Maar ja, dat vind ik gewoon. Dus ik was ontzettend benieuwd. En hij zit op mijn hand. Ik heb hem gedragen. En ik ga het jullie vertellen. Het is natuurlijk geen ontzettende complexe, rare geur. Want dat hoor je al aan de noten die ik opnoem. Het is een volle, fruitige geur. En dan is het niet zo dat je het alleen in de zomer kunt dragen. Maar het doet je gewoon heel erg denken aan zomer in een flesje. Aan mandarijnbomen, aan frambozen, aan volle aardbeien. Ik vind de aardbeien in Nederland trouwens totaal nergens naar smaken. Tenminste niet zoals een aardbei vroeger smaakte. Maar goed, denk je in dat het vol en echt puur smaakt. Als je zelf aardbeien kweekt, dan weet je wel wat ik bedoel. Echte jasmijn. Nou ja, hier in deze tuin staat jasmijn. Dus ik weet hoe het ruikt. Het is zo mooi. Het ruikt dus niet naar jasmijn. Dit is een hele bijzondere geur, vind ik. Want het is een geen girly geurtje. Het is, hij heeft iets sprankelends. Hij heeft iets waar je heel blij van wordt. En dat is natuurlijk dat fruit. Maar ik ruik ook heel goed de gember. En ik vind gember in geuren altijd gewoon fantastisch. En je ruikt fruit, jasmijn. Als je het weet, dan herken je het. Maar het ruikt zo. Het ruikt ook chic. Het ruikt ook classy. Dus je kunt het ook gewoon op als je uitgaat. Het is een beetje zoet, maar het is niet zo'n chemisch zoete geur. Dus het is heel natuurlijk. De basis, dat is ook heel mooi, want daarin ruik je vanille. Maar echt mooie vanille. Dus echt van die Madagaskar vanille. Mooie vanille, van die volle, warme vanille. Zonder dat het chemisch zoet ruikt. En dan rust het op een bedje van amber en musk. En het is zo lekker, jongens. Ik vind het zo'n goede geur geworden. Edward, gefeliciteerd met deze geweldige geur. Daar mag je echt trots op zijn. Ik ben plaatsvervangend trots, want ik verkoop Boys.
En ik vind het gewoon een prachtig merk. Het mag veel meer aandacht krijgen. En ik vind dit een geur voor nu. Dit vind ik echt een hippe geur voor 2019. Dus ik vind het heel goed gemaakt. Dus een echte geweldige geur voor in het voorjaar, voor in de zomer, maar eigenlijk het hele jaar. Dus ik hoop dat ik jullie kon inspireren, dat jullie het leuk vonden. En volgende video is weer in Nederland, want dit is mijn laatste avond hier. En morgen vlieg ik weer terug. Tot volgende keer. Dag!